Natuurmonumenten maken het bezwiertje in de plan van Frisia Zuid in Haans om van 2015 Zuid uit de Waardzeeboeim te hellen. Nevens natuurmonumenten rennen waardplaten onder water door de Zuidwinning, dat er ook vogels net meer om fretten komen kennen. Dat soort 10.000 vogels de kopkastje. De gemeente Dongerendeel komt met strengere regels voor het houden van vreugdevuren. Dat gebeurt naar aanleiding van het ongeluk in Raad, Ierwiksel, en omdat de regels net altijd strikt volgen waren. Van nu aan moet het dorp een ontheffing aanvragen voor een vreugdevuur. De provincie Friesland vindt dat minister Plasterk met zijn provinciale werindeling op een verkeerde waai is. Plasterk wil in Nederland op 4 landsdelen die de provincies vervangen moeten. Nevens Friesland begint de minister nu al aan de werindeling, wiens de noodzaak daar volslaan net ontoond is. Juni is nog buien, vannacht droeg. Het wordt een gratis 6. Morgen periodes maar rein, vooral in het zuiden van Friesland. Het wordt een gratis tredje en de eerste wien is matig onthut.